Als je daar hier groei hebt, ben je eerlijk. Oh. Ik zie bij jou net zo vol hier. Bij jou wel? Ja. We zijn bij de Friese Biljartclub in Ljout op het Ruitse kwartier. Deze club is opgericht in 1901 en wij zitten in dit pand sinds 1913. En we bestaan dit hier 124 jaar. Vroeger was het een sociëteit. Nu is het een vereniging. Ik krijg 40, 50 jaar waarom hier meer dan 100 leden. En nu nog 120, dus we hebben wel ruimte. Je moet het maar regelen, ja. Je moet alles opschrijven. Die partij moet opschrijven. En dan je verliezen en een winnerspartij. En als je 2 keer verliest, dan kun je niet goed staan. Ja. Wij zijn dus de wedstrijdleiding en de administratie. Wordt eventjes vastgelegd dat ik betaald heb. Ja. Laten we dat even vooropstellen. Dus je hier wel even zin om even te biljetten van de middag. Nou ja, dat is wel leuk. Wat is er zo leuk aan dat biljetten? Ja, wat is er leuk aan voetbal als je die ellende ziet op de televisie? Hè? Dat hebben we hier net. Wel, denk je dat ze hier bij het biljart elkaar de hersens in slaan? Nee hoor, dat zit er niet in. Oh. Spelplezier, daar gaat het om. Ik ben benieuwd wat het wordt van de middag. Ja hè? De grote prijs? Nou, dat hangt er vanaf wat de mensen... Kijk, je kan... We praten nergens over. Hij staat altijd zwijgend in zijn zak. Auke Dijkstra, J. van der Meulen. Van der Meulen. Dus eigenlijk is dit de seniorenmiddag. Meestal spelen hier elke week op woensdagmiddag. En dan komen altijd tussen de 20, 30 mensen komen hier. En die biljetten hier van 11 tot een uur 5. Over het algemeen is de leeftijd hier wel aardig hoog. Maar de trend is toch weer een beetje dat er wel weer wat jongere leden bij komen. En ik krijg al, wij noemen een jong als hij 40, 50, 60 is. En dat ben wel heel diep mooi. Dat was hem. Ik ben tevreden, heel tevreden. Ja, ik ben 88, wat word je? Ja. En je bent ik al even bij de club, begreep ik. Ik denk van sinds 65. 1964, dus dat blijft nog altijd mooi van. Vroeger de belangenkwallen dan tussen tijden even naar de kroeg even biljetten. Dit en dat, gooit weer al lid. Dus dan ben ik redelijk al lid geworden. Nou op naar de winnersronde. Ja, ik zit nog in een winnersronde. De volgende patiënt deze kant. Ben je al kleren? Nee, natuurlijk net. Oh. Ik ga in de eerste ronde hek verlenen. Oh. Dus ik bad nou in de verliezersronde. Zie je dat ik verder kom. Ja. Een goed jaar heb ik niet biljetten. Het komt op zo'n gevoel, het komt op een gevoel aan. Ik ben bijna 80, dus wat dat betreft. Maar voorheen, daar speelde ik competitie. Maar ja, dat is voorbij, niet? En alles komt een eind. Nou, wat maakt het biljet nou leuk? Dat is de spanning van hoe door ik die bal, hoe zal ik die bal doen. En scheren hoe een oren doet. En proberen dat ik zo. Maar ja, de ene keer lukt het beter hoor. Vlijt week hier een heel min zin, want er wordt niks. Ja, ik geef nog maar mensen in mijn huis. Ga ik dus ik zijn, ik zeg, ik ga min zin. Ik ben net de beste. Nee? Maar ik doe leuk mee en ik ben blij dat we even een beetje voort binnen. Ja? Ja. Vindt de vrouw dat ik? Ja, nou zo, dat had ik ook echt niks zijn. Die denkt dat ik een vriendin heb. Ja. Maar ja. Daarom ben ik blij dat je hem hier even zit en dan kan ze dat ons kort zeg even zitten.
dat je ook gewoon wel bij het biljetten bent. Ja. Dus je bent een heel eerlijke man. Nou, eerlijke mensen ga je hier groeien. Oh, Daar. oh, Als je daar hier groeien gaat, ben je eerlijk. oh. Ik zie bij jou net zo vol hier. Ben je al wel? Ja.